Dexter Mitchell Pierpont, a.k.a. Sterke, producer name, one of those producers now. You know what it is. Afkomstig uit Paramaribo, Suriname. Meer specifieker, de Pitbull Town, Kombe Passy, Brinko Passy. Gewoon heel Noord, gewoon is de Pitbull Town, je weet toch. Rappers zijn niemand anders dan Hello Prinses. Je weet wie we zijn in Suriname, love voor iedereen. En ja man. Nu is je boy meer op beats en mixing en engineering. Ik weet hoe het is toch, gewoon te groeien, om te overschakelen naar betere dingen, grotere dingen, projectmatig denken. You know what it is. De manier hoe ik start met beats eigenlijk is grotendeels, laten we zeggen 90%, 95% is met de melodie. En daarna ga ik naar die drums, man. Die drums just like come in it gewoon als ik die melodie hoorde. It's like, mad like man, diverse type of beats om het zo te zeggen. Ik ben mainly op die hip-hop en R&B sowieso. Daar kan je sowieso in mijn invloed halen, maar ik probeer het een beetje divers te houden, man. Een beetje van alles proberen. Ik heb laatst ook drum en bass geprobeerd, stel je voor. Dus I'm just like going out of my comfort zone om het zo te zeggen. Tussen die periode 17, 18, daar had ik wel even geëxperimenteerd met Magic Music Maker. Maar dan kwam er net vanuit Nederland gewoon van, hey bro, ik heb ook beats gemaakt en zo. En heeft hij me gewezen gewoon van, ja Magic, probeer dit. Gewoon loops plakken en dan zo kan je beats creëren. En dan heb ik dat geprobeerd. Maar serieus, daar is het 3 jaar. 3 jaar beatmaking gewoon. Ik ben begonnen met Reason. Reason 5, to be specific. Dus daarin, omdat die geluiden een beetje realistischer zijn, heb ik daarin geoefend. En het is ook een beetje een makkelijker programma om mee te starten, voor mij althans. Veel mensen zeggen van, yo, FL Studio is the way to go, but I ain't gonna lie, ik kan heel weinig in FL. Ja, dus ik was in Reason begonnen, man, en daar later ben ik geupgraded naar Logic Pro. En vandaar was het vertrokken, man. Dan was het gewoon lift-off. En recentelijk heb ik deze bad boy gekocht. Ik weet, ik ben een era later, maar it's doing its thing, man. It's doing its thing. En man, to be honest, ik ben een beetje elite begonnen, man. Want ik, op een momentje, daar woonde ik hier in Rotterdam. En had ik een vrije money gewoon om wat gear te kopen. Dus ik heb direct gewoon een MIDI keyboard gekocht, gewoon om te beginnen. En ja man, dus zo was het ook ietsje makkelijker voor mij om gewoon noten te spelen. Want vanzelf heb ik vroeger orgel gespeeld, dus het is een beetje makkelijker op gehoor en door die keys te checken gewoon om een melodie in te spelen of weet ik veel. Doe wat je leuk vindt, man. Doe wat je leuk vindt. That's the whole thing. Mensen ga je vragen van, yo, kan je zo'n type beat voor me fixen? You know, dat gaat er altijd zijn, maar doe gewoon wat je leuk vindt, man. En alles komt vanzelf. People will love you, people will hate you. Everybody has opinions, man. Maar jij moet gewoon weten wat je lekker vindt. En je gaat sowieso mensen hebben die je voelen, man. Dus doe gewoon wat je moet doen, man. Doe wat je leuk vindt. Ja, ik ben nog steeds bezig, man. Als Sterke. Je weet, soms krijg je die inspiratie om gewoon iets te doen, een beetje knowledge bij te brengen. Want daar gaat het bij mij om. Want nu heb je zo van die hype van, it's meer like trap rap. Een beetje van gimmicks, een beetje van, je weet toch, gewoon hype zijn en zo. Maar ik ben altijd gewoon about bringing a message, gewoon bars spitten. I'm a rapper, snap je wat ik bedoel? Dus sowieso af en toe kom ik gewoon met wat projecten, maar ik ben meer op die production tip, man. Produceren voor artiesten, opnemen, mixing en mastering. So, holla at your boy! Yo, je kan me grotendeels, als je mijn werk wil horen en zien, vind je me op Instagram. @sterkestuff, STERKESTUFF. Gewoon sterkestuff. We intoxicate you with that dope, bassy shit. So, add me op Insta, man. Welkom op Facebook, Paco Pierpont Jr. Ik kan me sowieso checken.
And for the rest, I don't Twitter, man. You can find me. Just holler at me, man. Facebook, Instagram, holler at me. Man, approachable. Cool as a motherfucker. Holler at your boy.